A Day in the Life in Persoonlijk Twijs. We gaan met de boot van La Gomera naar Tenerife. En onderweg naar Noto kom ik dit dubje tegen. Dat weet ik wat van ons is. Maar daar in Noto, ik zie blij dat een klein deursken is, want op La Gomera is het allemaal niet zo groot. En het is allemaal een beetje kroeperig en gemakkelijke dree en daar heb ik nog niet heel veel zin in. We laten Noto mooi heen van Bulldog zakken. En daar steekt mijn merk aan klaar met de koffers. En als die gauw achter in de auto smiet, dan kan we zorgen daar mooi op San Sebastian met de boot met. Op La Gomera moet je niet weer voor de grote soeperieën, maar je kunt wel slim genieten van de prachtige mooie natuur daar. Dus als je nog eens een keer in de buurt zit, zeker doen. Eigenlijk wou ik dus iets te vroeg, daar ligt de boot aan met een rungpas al een half uur. Dus gauw een keertje niet. Met een video nog wat anders wat kon net, maar dat valt dikke tegen. Maar we hebben gelukkig zelf wel geteld één muffin met. Maar ja, ik heb mijn kop ook dikke zat. We pakken dit bezakt. Ik in ieder geval. Dan valt niet zo op als je zoveel bio's hebt. De eerste leuk gaan naar boord. En het lijkt allemaal groot te gaan, want ze kijkt eigenlijk met een paspoort. Dus ik kijk niet waar je allemaal met slept. Kunnen we ons mooi even een mond vol koffie kopen, of niet dan? Hola, café con leche, café americano por favor. Dan wel makkelijk als je zo'n beetje een oude palk hier. Gracias. Ook mooi. Kasvestjes binnen een palmboom. Your trip will start in 3, 2, 1. Daar is het. Als voorganger een oude stek maakt, dan kost het 90 euro de man. Met nou nog net iets meer. En dat duurt dan 50 minuten. Hier, de Los Cristianos zou hier. Dat valt allemaal nog wel met. Het is er zelfs een beetje blauw in de lucht, dus daar lijkt goed te komen. En zo hierna reed het op Noto aan. In Los Cristianos zit een leeuwende standbeeld te slapen. Zo kan ik het ook wel verdedigen, of niet dan? Je maakt niet zomaar met alle auto's alle eilanden houden, dus dit is nou hier een parkeerd. Los Cristianos is ons iets te druk, dus wie gaat een half uur weer erop naar Puerto de Santiago. Merk niet bij. En dan een half uur wou bij Hotel Royal Sun. Dat hebben we vaker geweest. Kijk eens, wat een ruimte. En verdubt, daar heet dat dubje weer in. Direct maar even kijken naar het toezicht. Kerel, wat heb ik altijd nodig, of niet dan? Daar aan de overkant, daar ligt La Gomera, daar komen we dus net voor. Op heldere dagen kun je daar La Palma nog zien, maar vandaag is er dat niet bij. Daar heet Los Gigantes. En we gaan even op de poolbar baan. Maar wie weet van de vorige keer dat we zetten, dat je een machtige fijne club sandwich hebt. En wie hebt eigenlijk nog niks te hard. Alleen de ene muffin, maar ja, dat kan mensen niet opleven natuurlijk. Dus zetten we ons heen op het terras. En dan hopen we als ze voor bij ons komt om te vragen hoe weet. Dat doen ze niet, dus moeten we er zelf maar wat van maken. Hola, buenas. Hola, buenas. Amigo, la comida para aquí termina a las 4. ¿Cuatro? Puede pedir, pero en la habitación de room service. Ok, pero es posible ordenar las bebidas pues, aquí. Sí, claro, bebidas sí. Ok. ¿Un zumo de melocotón tienes? Sí, pues, Una pequeña. perfecto. ¿Algo más? Café americano. Americano, perfecto. Dus leuk dat we het maar via de roomservice komen. Zeer is wel lekker. Maar nu vaker zulke filmpjes? Laat maar ook weten in de commentaar.